Goeien, het is het 4 december. De dag dat er nog eens 4.000 ontslagen vallen bij Achmea. Het is ook de dag dat Friesland hem opmaakt voor alweer warm. En het is de dag dat deze tweet net verstuurd is. Welkom bij Bient. Meesken kiezen vaak voor een goedkoper verzekeraar, maar weten vervolgens net in hokker ziekenhuis ze geholpen worden. En willen ze dat dan wel zelf bepalen, dan moet er behoorlijk van bijbetellen worden. Daardoor aansen meer. En we willen graag weer een cold case oplossen. Joen hebben we omtekend van de dieverij van de boeken uit de Universiteit van Frencher. En er is al een vertochte. Zekere Nicolaas Amema. Zoon van een hoogleraar. Hij studeerde toen de universiteit in Frencher en bij hem thuis worden een goede 8 boeken voen. En voor de rest ontkent hij. Even generaliseren, want boeren op feestjes die praten vooral over de molkenprijs en over de echte boerenproblemen. Je kent ze al je wel. De boerenzongen die het net 4 keer mooi houdt en het boerenbestaan de recht takeert. Of de nieuwe boerinnen die het draaien net 4 keer bij haar kwamfamilie op een pleats. Truke Seinstra zit boeren in zulke situaties al 24 jaar bij en had er nou ook een boek oerskreun. Wat de boer niet zegt, hier luidt het boek. Welkom. Ja, de titel insinueert eigenlijk een beetje dat er op bepaalde dingen net praat wordt over de workerij. Welke dingen ben dat? Nou, ben je daar intussen achter? In zekere zin, maar het blijft altijd verrassing natuurlijk. Ja. Maar nee, in boerenfamilies wordt inderdaad vaak praat over het bedrijf, een heel soort. Over de techniek, over de financiën, over de fiscale zaken. Maar net over? Maar over wat het betekent om boer te wezen, om een bedrijf oer te dragen. Hoe je de toekomst zorgen, als je geen boer meer bent, als je het oerdroegen hebt. Daar hebben we het net over gehad? Nou, dat is vaak toch wel een moeilijk onderwerp voor een soort mensen. En dat schouwen ze vaak wat vooruit. Maar het gevolg is wel dat het daardoor eigenlijk nog moeilijker wordt. Ja, want? Nou, naarmate je langer wacht is er meer kans dat elk daarin zijn eigen beeld ontwikkelt en zijn eigen verwachtingen heeft. En als je dat net van elkaar weet, dan ring je vaak het zijn teleurstellingen aan of het zijn irritaties aan. En om die bespreekbaar te maken, dat is krijg weer een stukje dreger als wanneer je in openheid en in een goede verhouding met elkaar dit soort zaken bepraten. Ja, want jij bent zelfs boerendochter. Ik ben zelfs boerendochter, ja. En herken je dat soort situaties? Neem maar eens mooi, hoe ging het dan om de keukentafel? Hoe ging dat dan vroeger? Ja, hoe gaat het aan de keukentafel? Mensen zitten dagelijks bij elkaar. Ze praten over van alles en nog wat. Maar al dit soort zaken van ja, wat betekent dat boerenbedrijf en hoe moet die oerdraagt en vindt de ouders dat de zoon de opvolger het goed doet of andersom. Om die ter sprake te brengen, dat is vaak wel heel dreig. Daar rent men nog wel eens voor voort. Want mensen hebben net echt leerd om over emoties te praten misschien. Nee, net echt leert. En het boerenbedrijf is natuurlijk voor een heel groot pad toch een plek waar het werk in stilte, in eenzaamheid, maar het bedrijf, het loon, het vee uitvoert werk in. Dus boeren oefenen dat navenant met andere beroepsgroepen ik wat minder. Ja. He? Ja, want je kent zelfs al die ongemakkelijke situaties bij Boer zoekt vrouw. Hè? Daar wordt amper praat en dan je alleen nog maar het getik van het lepeltje in het theekopje. Dan zit je soms met kromme tjen uit de tjen. Maar dat klopt het dus eigenlijk wel. Nou, Boer zoekt vrouw, het is een heel aardig programma. Het is een beetje ondicht. Maar het jouwt een bepaald beeld van de werkelijkheid. Hè? En daar ben ik oorbeelden natuurlijk. Maar goed, het is wel lastig om inderdaad persoonlijke dingen en zaken die met de familieverhoudingen te maken hebben, om die iepen te bepraten. Ja, dan even naar het boek, wat de boer niet zegt. In dit boek staan 14 situaties vanuit de praktijk beschreven. Hoe het familieleden in een bedrijf, die een bedrijf vieren, met elkaar communiceren. En ook, welke hobbels er dan alle hier tjen komen. Laten we even naar zijn Fabiel tjen. De broeren Erik en Remco zitten beide in een maatschip. Erik is trouwd en had de baan al grut. Ook Remco is trouwd, maar hij had de baan nog op de basisschool. De geerwerking tussen de broeren wie altijd goed. Maar de laatste 3 jaar is er wat verloren. De oudste zoon van Erik, Jaap, had interesse voor het bedrijf. Uriel hier is er klaar maar squallen en wil er in het bedrijf komen te werken.
om het op termijn volslijn oer te nemen. Erik is blied met zijn opvolger en hij bepraat al een protte zaken met zijn zoon. Als Remco wat een wadder brengt, docht blikken dat het onderwerp vaak al bepraat is tussen Erik en Jaap en dat er somtijden ook al besluiten aan binnen. De situatie explodeert had Erik verteld dat zijn zoon Takemier in het maatschap mat, omdat hij nevens de boekhouders oors het bedrijf net oernemen kan. Ja, nee, voor de duidelijkheid, de beelden wie trouwens, die komen uit ons archief en wie puur ter illustratie. Maar zulke situaties die we nou niet correct zeggen, is het nou illustratief voor het boerenbedrijf of hield het eigenlijk voor elk willekeurig familiebedrijf? Nou, er zijn natuurlijk andere familiebedrijven waar in principe dezelfde problematiek spelen kan. Maar wat specifiek is voor de agrarische sector is dat het belang heel erg groot is. Een boerenbedrijf is heel erg kapitaalintensief. Daardoor ging het er voor de hele familie een soort van aan. Het is een miljoenenbedrijf. Miljoenenbedrijven. Ja. Dat is een belangrijk verschil met een middenstandsbedrijf, zeg maar. Een tweede belangrijke verschil is dat werken en wonen, dus werk en privé, heel dicht op elkaar zitten en het dus veel moeilijker is om eens wat afstand van elkaar te nemen. En dat is ik wel weer zo'n om fris naar elkaar te zien. Als je de hele dag zat dicht op elkaar zitten, rennen de irritaties, ik wat jij erop. Maar hoe begint die conflicten dan? Want jij bent mediator, je bemiddelen in dat soort situaties. Maar hoe begint die conflicten? Ja, dat is heel verschillend natuurlijk. Soms heel diep. Neem nog eens een voorbeeld wat in het boek zit waarvan je zegt van nou, goh. Nou, wat vaak de positie van de skwandochter is waarom keer een thema. De koude kant. De koude kant. Als je het zou nemen willen. Want ik zou er eigenlijk voor pleiten willen om van de koude kant een nieuwe warme kant te maken. De lauwe kant. De skwandochter haar plak te gunnen om samen met de opvolger dat bedrijf ik voortzetten te kunnen. Want dat is nodig om daar een eigen draai aan te kennen en daar ik de ruimte voor te krijgen. Maar dat betekent dan wel dat de oerdragende generatie ik een beetje op afstand komen moet. En het is belangrijk dat hij zich daar ook op voorbereidt. Ja, maar speelt de Frieske koppergiet ook een beetje een rol nog in dit soort situaties? Koppergiet speelt wel een rol, maar deze situaties die in het boek beschreven binnen, die komen uit het hele land en we komen ze overal diezelfde koppergiet in. Ja, en wat is de oplossing? Is dat dan toch weer? Want de koppergiet zit dus net echt van Friesland. Maar het zit net echt van Friesland, nee. Maar een oplossing is toch altijd ook weer praten, communicatie met elkaar? Ja, praten, communicatie, ruimte aan voor je eigen gevoel. En begrip voor het gevoel en de positie en de beleving van een oor. Want in de bedrijven waar het wel goed gaat, en die binnen gelukkig ook een heel soort, dat werd het in de verhoudingen wel goed gaat, dan is het net dat er geen verschil van mening binnen. Maar het maakt het uit dat die mensen waar het wel goed gaat, die hebben begrip voor de verschillen en die doren daar over te praten. En die hebben moed om die verschillen een plek te gaan. Ja. En dat is... als iemand het net maar eens is, wil dat net zeggen dat het zelfs net goed doen. En dus dat zwart-wit denken, die koppigheid die er soms in zit, dat stiet mensen wel eens rent hunzelf voor de voeten. Ja, het zit al hier beschreven in dit boek, wat de boer niet zegt. En het luidt nou van Joeterdij al in de boekwinkels. Tegen dank voor jouw komst. Ja, graag gedaan. Ik al zie ze vast onder ketting en Koen alleen de heegleraren er nog bij komen. Toch is het dieven slagen om boeken te stellen uit de Universiteit van Friesland. Tresor, vreeg het jou omdenken voor het volgende. Waar had de boeken sjoen? Maar er is één probleem, want het is al wel 400 jaar verlien dat de dieven haar een slag sloegen. Het is 1648 als Antonius van der Linden een saneemde kostcontrole docht. En als in grutte schrik binnen er 100 boeken poorter. Zeker Nicolaas Amema. Zoon van een hegeleraar. Hij studeerde toen de universiteit in Friesland en bij hem thuis waren een goeie 8 boeken voen. En voor de rest ontkent hij.
Er zijn folianten en die zijn knap in de prijs. Folianten zijn de boeken, dat zijn echt de grote formaatboeken. Dus, en naast folianten heb je dan lietsere boeken, dat zijn de kwarto's en de octavo's. Maar die roleren volle beter. Er is volle meer handeling. En een folianten zijn hoe het generaal erg in de prijs. En vooral als je bijvoorbeeld een opera Omnia hebt van Erasmus, dan ben dan nog van die grote folianten. Dat is voor een particulier eigenlijk net een betelling. Hoogleraren hielden een kooi, die konden in de bibliotheek komen. En die mochten in de bibliotheek de boeken plaatsen. Boppen dat zitten boeken ik vast onder een ketting. Maar het systeem werkt het net, want na die kastcontrole komen ze erachter dat er ik wel 50 boeken bij hoogleraren gewoon thuis lezen. De praktijk wie oors. Je kan rustig zeggen het wie een soort zien. Dat er een handelaar, bij wijze van spreken, die vooral een scherp oog heeft voor dit soort details, dat die misschien iets weet. En om die reden hebben we deze cold case ook de informatie in het Engels en in het Duits gezet. En stel, je had deze boeken in de kast staan. We kunnen rustig zeggen dat de zaak verjaard is. Of het juridische echt verjaard is, dat weet ik net, maar daar gaat het dus totaal net om. Als het in een universiteitsbibliotheek ergens in Buitenloon is en dat is de goede trouw kocht, dan is dat zo. Maar dan hebben we die informatie. Het is heel onbevredigend, zeg maar, dat die boeken verdwenen binnen. Er zijn meerdere exemplaren, dus online catalogie vergelijken had net zo volle doel. Je moet er zelfs de exemplaren inzien kennen en speuren naar kenmerken van de vensterboeken. Het zou wel heel mooi wezen als er bijvoorbeeld iemand weer die zei van nou, ik ga in vakantie naar een bibliotheek of naar een universiteitsstad. Zou de boeken wijzen kennen, zou je me instrueren kennen, zou ik dan een schenken in die bibliotheek. Ja, dat zou wel heel mooi wezen. Een soort burgerwacht. Een soort burgerwacht, ja. En op de Facebookpagina van Tresor is alle informatie nog eens naar te lezen. Dus mocht je wat weten of vakantieplan gaan naar universiteitssteden, dan weet je wat je melden kunnen. We zullen het nu hebben over een kwestie die het elke niet aangaat. Want we hebben al jaar een zorgverzekering. En nu worden we al weken geconfronteerd met allerhande reclames voor goedkopere polissen. Of je nogal mooi dag of net, in 2014 verhoort het er een soort. En het kun je ook nog eens een keer een soort centen kostje. Het wordt in elk geval een jaar waarin de zorgverzekering voor een soort gedoogzorg is. Om de stijging van kosten terug te dringen neemt de overheid ingrijpende maatregelen. Premies, eigen risico en bijdragen gaan omhoog en de dekking van het basispakket wordt minder. Omdat zorgverzekeraars die Natura-polissen aanbieden niet met alle zorgverleners afspraken maken, kan het zijn dat u niet of beperkt kunt kiezen in welk ziekenhuis en door welke arts u wordt behandeld, of welke medicijnen u kunt gebruiken. Daarnaast zijn er zorgverzekeraars die restitutiepolissen aanbieden waar uw keuze voor op staat. Dus hoe kiest u de zorgverzekeraar die het beste bij u past? Een filmpje ter verduidelijking. On tafel vaste gast Evert Fokkema en verzekeringsexpert Sharon Gerritsen van Independer.nl. En je vergelijkt je alle zorgpremies. Welkom allebei. Ja, Evert, al die reclames over goedkopere polissen. Ben je al om? Nee, ik ben net om, maar Nee? ik ben graag zelf baas, dus ik geef volledige keuzevrijheid. Maar goed, ik kan me dat ik veroorloven. Dus ik kan die peertientjes extra per maand prima betalen en ik krijg daar een soort keuzevrijheid van waarom. Ja, want dat is eigenlijk het codewoord. Hè? Wat wil je? Wil je een legere premie of wil je je keuzevrijheid horen? Ja, ik denk dat een heel soort mensen zich net realiseren dat ze maar zo'n lege premie straks niet meer kiezen kunnen van welk ziekenhuis, welke toskedokter, welke fysiotherapeut. Dat dat dan door de zorgverzekeraar bepaald wordt, namelijk waar zij contracteerd hebben. Wat trouwens nog net helemaal duidelijk is, want de zorgverzekeraars weet ik nog net precies waar ze de contracten afsluiten hebben. Dus mensen die krijgen zoals ik graag zelf baas willen en kunnen het betalen, dan zoek ik altijd deze kies van keuze. Ja, maar neem eens een paar concrete voorbeelden. Waar zou een meisje dan bijvoorbeeld je oren kennen? Nou, bijvoorbeeld een toskedokter, in de wat lietsere plakken waar een toskedokter zit, die wordt net contracteerd. En kan best wel eens verplicht wezen om naar een grote praktijk te gaan die wel contracteerd is. Maar dan kan ik beschutten dat als naar een ziekenhuis west bijvoorbeeld twijfel nog bij een specialist west bist. Die wordt net contracteerd. En dan zeggen ze dat er dan maar in een ziekenhuis van toepassing is. Maar dan kan best wel eens dat het dan wisselen mast.
En dan meest vaak nog wel naar een oren zorgaanbieder, wat het dan ook is. Maar dan was bijbetalen vaak. Ja, dus eigenlijk is de conclusie van we betalen minder premie, maar we hebben de mooie regime net meer in eigen hand. Nee, dan komt het op deel. Ja. Sharon, ja, je bent van, we gaan even over in het Nederlands. Heel graag, dank je. En ik neem aan dat je dat ik verstist, Evert. Nou, Ja, toch? Doe je best. Oké. Je bent van independent.nl. Jullie zijn een onafhankelijke vergelijkingssite. Alhoewel, jullie zijn wel onderdeel van Achmea. Dat klopt. Zijn jullie wel helemaal onafhankelijk of is het meer van wij van WC Eend adviseren WC Eend? Nee hoor, Achmea is onze grote aandeelhouder, dat zeker wel. Maar we zijn nog steeds een zelfstandig bedrijf en we vergelijken alles nog steeds heel objectief. Oké, want jullie hebben onderzoek gedaan naar alle zorgpremies. Ja. Ja, wat is eigenlijk de belangrijkste conclusie? Nou, dit jaar zijn er selectiefpolis bijgekomen. En we hebben altijd al een restitutiepolis waar je volledige vrije zorgkeuze hebt. En een Naturapolis waar je dus alleen naar gecontracteerde ziekenhuizen kan. Dit jaar komt er een selectiefpolis bij diverse verzekeraars. En dat betekent dat je nog maar naar een beperkt aantal ziekenhuizen kan. En dat is wel een hele grote verandering. Dan betaal je inderdaad wat minder premie, maar ja, je hebt maar een hele zeer beperkte keuzevrijheid. Ja, beseffen de mensen zich dat? Ik denk het niet. Nee, het zijn wel nieuwe polissen over het algemeen. Zilveren Kruis had er vorig jaar al wel één. En Agis had er ook al één. Dus daar zitten al wel mensen in die er nu mee te maken krijgen dat ze ineens naar minder ziekenhuizen kunnen. Maar zo groot als het nu op de markt komt, was het nog niet. Dus ik denk dat mensen het zich nog niet beseffen. Nee, want er zijn drastische veranderingen. Ja. Waarom eigenlijk? Ja, kostenbesparing. Ja, want er is natuurlijk veel druk uitgeoefend door de overheid en door de mensen allemaal van we vinden het allemaal te duur. Ja, En het moet toch ergens vandaan komen. zo is het. Het is linksom of rechtsom. Eigenlijk, Ja, daar komt het op klopt. neer. Zullen we even... Ik vraag me dat wel af of het echt goedkoper is trouwens hoor. Want er gaat zoveel gedoe aan vooraf. En ziekenhuizen gaan natuurlijk niet echt beknibbelen op de kosten. Volgens mij vinden zorgverzekeraars vaak ook heel interessant om op deze manier de markt in te gaan. En ook een beetje een marktpartij uit te hangen. Ja, maar ik denk op het moment dat je maar 30 ziekenhuizen contracteert, dat je dan wel een beetje kan sturen op de prijs. En kwaliteit speelt natuurlijk ook mee. Maar ik denk wel dat dat zeker wel in de prijs, in een lagere prijs bijdraagt. En ze hoeven met minder partijen rond de tafel. Hè? Ja, is dat ook dat scheelt natuurlijk ook. een beetje ambtelijk gedacht misschien. Ja, Zullen we wellicht. even een paar feitjes op een rijtje zetten? Even een filmpje voor erbij. Want de Zilveren Kruis, Unive en de Friesland, de basisverzekerings, normaal eigen risico qua prijs kwalijk verschil staan €80. Maar een keuze dat wil volgen, want bij Zilveren Kruis en Agis alleen nog in Heerenveen volsluitende dekking. Bij Unive alleen nog volsluitende dekking in Nijsmellingen in Drachten. En bij de Friesland had je wel keuzevrijheid, oeraldekking in de ziekenhuizen van Ljouwert, Heerenveen en Drachten. En opvallend, van de Friesland van €4 meer kun je dus eigenlijk oeral terjochten. En het wordt er eigenlijk allemaal niet veel beter op. Nou, er zijn ook mensen die het prima vinden. Er zijn mensen die gezond zijn. Vaak jonge mensen die kiezen toch voor een lage premie. Die zeggen, ja, ik vind het helemaal niet erg als ik maar naar weinig ziekenhuizen kan. Ik heb nooit wat, ik ben gezond. En als ik dan een keer een geplande operatie nodig heb, want dat geldt niet voor spoedeisende hulp, dan kan je altijd overal heen. Als een keertje aan mijn knie geopereerd moet worden of ik moet naar een KNO-arts, dan ga ik wel naar de grote stad in de buurt. Dus er zijn ook genoeg mensen die het echt prima vinden. Ja, Maar je moet je er wel bewust van zijn dat je niet overal heen kan. Ja, maar het zijn dus ook vooral, je moet heel goed de voorwaarden lezen. Ja. De kleine lettertjes. En dat doet volgens mij niet iedereen. Nee, dat denk ik ook niet. Ik denk bijna niemand. Daar zijn wij ook een beetje voor. Wij lezen wel die kleine lettertjes en wij nemen in onze vergelijking mee naar welke ziekenhuizen je toe kan, wat de kwaliteit is van de gecontracteerde ziekenhuizen en uiteraard de premie en de voorwaarden en de klantcijfers. Dus ja, wij proberen daardoor het een beetje overzichtelijker te maken. Ja, zou daarin toch niet iets moeten veranderen? In die kleine lettertjes, dat het toch voor meer mensen gewoon duidelijk is? Ja, er zijn maar heel weinig verzekeraars die duidelijke polisvoorwaarden hebben. Ben ik helemaal met je eens. Ja. Het is echt lastig. Evert, de meeste mensen zullen denk ik net oerstappen. Of wel? Nee, ik heb begrepen dat Friesland sowieso al een provincie is waar mensen heel trouw binnen onder een bepaald merk. In dit geval de Friesland. Ja, meer dan de helft van alle Friesen zit bij de Friesland Zorgverzekeraar. Ja, maar het kan soms €30 per maand schillen. Hè? En als het al heel erg krap is, er zijn op dit moment nog nooit zoveel mensen geweest die in de schuldsanering zitten, alleen nog al door de zorgverzekering. Als er dan €30 per maand besparing kiest, dan is dat eigenlijk wel een must van die mensen. En die mensen, dus in die zin met keuzevrijheid, wordt het een beetje een luxe. En daar heb ik dan eigenlijk nog wel de grootste moeite mee. Terwijl de Friesland eigenlijk bewijst dat ik nooit in principe zag dat het eigenlijk net zo volle meer hoeft te kosten om het wel volledige keuzevrijheid te hebben.
Dus dat voorbeeld vind ik in ieder geval wel goed om te volgen. Ja, maar mensen die net oerstappen, zullen het ook nog budgetten kunnen dat ze toch nog aan zijn te lonen komen bij een oordeelhelpverlener? Ja, dat kan, want ik heb begrepen, maar daar kan Sharon misschien beter antwoord op geven, dat zelfs bij een volledige hoge polis, een hoog bedrag, het niet betekent dat je altijd alle keuzevrijheid hebt. Dat klopt wel. Bij een restitutiepolis heb je in principe volledige keuzevrijheid. Maar je krijgt het bedrag, een marktconform bedrag vergoed. In principe zijn verzekeraars daar dus vrij in om dat marktconforme tarief vast te stellen. Maar wij weten dat over het algemeen alle verzekeraars die tarieven hoog genoeg stellen, zodat je toch alles vergoed krijgt. Ja, nee, ik vraag me ook ouder, maar ik maar even niet verdiend. Ja, maar ach, we skeken gewoon, hè? Maar ik vraag me ook af van of dit in gevolg van de wachttijden van ziekenhuizen. Op dit moment is... Voor de wachtlisten? Ja, want de wachttijd van een ziekenhuis voor een behandeling is neemt daar. Die zijn soms heel erg lang. Ik ook ben er de treknormen vaststeld. Maar als er straks een beperkt aantal ziekenhuizen bepaalde handelingen eraan waaien, kan dat nog wel eens een keer oprennen en ik. En daar maak ik me dan niks zwaar genoeg. Ja, jij ook eigenlijk? Nou, ik kan me wel voorstellen dat u zich daar zorgen over maakt. Ik denk dat dat ook best kan gaan gebeuren, maar dat zou de toekomst uit moeten wijzen. Omdat dit eigenlijk het eerste jaar is dat deze producten zo ruim ingezet worden. Maar het kan dus zo zijn dat je bij een andere fysiotherapeut terechtkomt. Geldt het bijvoorbeeld ook voor medicijnen? Ja, medicijnen moet je bij dit soort verzekeringen vaak online bestellen. Dat geldt dan wel alleen voor herhaalrecepten. Als jij naar de huisarts gaat en je hebt direct medicijnen nodig, dan kan je het wel gewoon bij de apotheek halen. Maar heb je maar dat je bijvoorbeeld een ander merk krijgt? Ja, maar dat geldt bij alle polissen. Oké. Dat is echt een keuze van je apotheek. Oké. Ook van de verzekeraar, maar een apotheek maakt daar ook keuzes in. Ja, en wat is nou het advies dat je de mensen kan geven? Kijk waar je verzekerd bent en kijk heel goed wat je verzekerd hebt. Ik denk dat er heel veel mensen oververzekerd zijn. Dat ze het allemaal wel prima vinden en zeggen, ja, het is allemaal zo goed geregeld bij mijn verzekeraar. Maar eigenlijk is het overal goed geregeld. Ja. Dus en met oververzekerd bedoel je gewoon van dat je verzekerd bent voor dingen die je toch eigenlijk niet hebt? Precies. De meeste mensen hebben een hele uitgebreide pakket en zeggen, ja, ik gebruik het eigenlijk nooit. Dat is zo zonde van je geld. Dat geld kan je dan beter gewoon op je spaarrekening zetten. En moet je dan toch een keer naar de fysiotherapeut, dan heb je het al lang bij elkaar gespaard. Dus verdiep je even in je verzekering. Kijk of je nog wat terecht kan bij het ziekenhuis waar jij graag heen wil. En kijk er in ieder geval naar. Denk er even bewust over na. Want even, dat is de directeur natuurlijk van Leppenhiem, Zorgcentrum in Akkerum. Dus dan was mij al die bewenners, maar al die lietse lettertjes even terug. Nee, dat ik zelf net wel, maar wat Bosse is dat in 2015 in januari ik verzorgingshuizen en verpleeghuizen en een groot deel van de thuiszorg onder de zorgverzekeraars vallen. En zeker in dat soort zaken van hulpverlening wordt het wel een enge gedachte van dat de zorgverzekeraars straks bepalen van waar in Friesland, waar in het hele land straks zorgverleningen maaien. En ik hoop eigenlijk dat de zorgverzekeraars net via de nieuwe banken blikken te wezen van onze samenleving. Want bij dat soort dingen gewoon, bij mensen gewoon maar toch wat ze willen en de mensen zelf niks meer te zeggen hebben. Dat is een beetje het doemscenario. Ja, maar ik vind het wel elke keer dichterbij komen. En de AWBZ verdient van een groot part. Die gaat naar de zorgverzekeraars. En er komen steeds meer dingen bij de zorgverzekeraars. Die mij dan alle kosten niet omheen rennen. Gewoon weer in de premies terug berekenen. Dus ik verwacht je eigenlijk naar 2015, 2016. Dat we eigenlijk voor volle meer betalen als we vorig jaar zelf betalen hadden. Oh jee, nog meer. Denk jij dat ook? Die kans is wel groot, ja. Oké. Ja. Nou, dat hebben wij dan weer. Nou, de mooi, ik ben wel een eindkamer van deze aflevering van Bient. Tierentank voor je komst naar de studio. Ons hier nog een hele gezellige jongen. Dag.